Avontuur in Burgum had een pad van haar parkeerterrein beschikbaar steld voor een laadplein voor elektrische auto's. Neffens Hessel Bauma wie die wel nedig, want een pruttenbeziekers met elektrische auto's had je wel verlet van. Zodoende is het een serviceartikel voor de gasten die hier komen. Maar ja, die ben je natuurlijk net altijd. En vandaar dat we dit gewoon helemaal een Iepenbierstation ervan maken. Waarbij ik andere mensen in Burgum, beziekers, maar ik inwoners van Burgum, je gebruik van maken kunnen. In de gemeente Tietjekstra-deel staan meerdere oplaadpunten. Op dit stuit ben bij Avontuur de voordelen het grootst. Hij laat dubbel zo snel als bijvoorbeeld een laadpunt op de markt. Dat komt ook gewoon omdat de techniek gewoon verbetert. Maar ja, je wil die snelheid natuurlijk wel hebben. Want hoe korter je het lijntje eigenlijk aan de auto hoeft te hebben, de stroomkabel, hoe sneller je weer weg kunt. Dus dat is heel erg mooi. De wethouder is blij bij de extra laadpalen. Want ze zijn in de toekomst wel nodig. Nou, wat we zien is dat we hebben net een duurzaamheidsagenda vastgesteld. En daar komt ook nieuwe cijfers naar voren dat ongeveer 1/3 van het energiegebruik in het Tietjekse deel opgaat aan mobiliteit. Nou, een groot gedeelte gaat er ook echt naar de vrachtindustrie toe. Maar dat betekent wel 1/3. Dat betekent wel dat er nog echt iets te doen is qua elektrificering van de mobiliteit. Nou, en dan zijn dit hele mooie mogelijkheden. Want dat betekent ook dat je een goede infrastructuur daarvoor moet hebben. Nou, en daar hoort dit natuurlijk echt, is dit de basis van als het ware. Ik wens jou voor het komende jaar heel veel succes met de hele onderneming. En ik hoop dat dit ook echt een grote blijver mag blijven. En ik zie dat er misschien nog meer ruimte is voor later. Dus wie weet. We zorgen de komende tijd aan hoe het gaat en hoe het verbruik is. En dat wij zorgen dat de pijl alle jaar heel frequent gebruikt worden. Ja, uw terrein is groot genoeg. En we hebben ook nog een stukje dak waar we nog geen panelen oplezen. Dus dan komen er nieuwe panelen bij en er komen nieuwe pijlen bij.